Hoi, ik ben Falco. En ik ben Maas. En wij hiken door het allernieuwste UNESCO Geopark van Nederland. Onze eigen Scheldedelta. Let's go! Ja, ik ben best wel benieuwd eigenlijk, want ja, we wandelen wel veel door Zeeland. Maar nu gaan we het wel echt op een andere manier bekijken. Ja, dat denk ik en dat hoop ik ook eigenlijk wel. Hi. Hoi, Walter Jonkers. Hey, Walter Jonkers. Falco. Ja, ik ben jullie gids voor vandaag, dus ik ga jullie een beetje meenemen naar wat mooie plekjes. En ik ben de coördinator van het UNESCO Global Geopark Scheldedelta. Mooi. Ja, dat is mooi, want we weten wel wat over het geopark en over dat de zee en de Schelde in het landschap een belangrijke rol spelen. Ja. Maar wat is het nu precies? Nou, ga ik jullie allemaal vertellen. En ja, we beginnen hier, want dit is een heel belangrijk punt om te beginnen. We staan hier eigenlijk niet in Zeeland, we staan hier in Brabant, op de Brabantse Wal. Het is een hoger gelegen gebied in de gemeente Woensdrecht. Ja, je kunt je afvragen, hoe komt het nou dat het hier zoveel hoger is dan daar? Eigenlijk kijk je naar een tijdsprong van 2 miljoen jaar. Hier zitten we op oude rivierzanden van de Rijn en de Maas. En die liepen vroeger gewoon door in Zeeland. Toen kwam de periode daarna met de ijstijden. De zeespiegel ging enorm laag staan. En de Schelde die kwam vanuit Vlaanderen en begon eigenlijk die lagen van de Rijn en de Maas in Zeeland weg te schuren. Waardoor er een heel laag gebied, bijna een soort bak eigenlijk ontstond. Waar later getijden, eb en vloed, ja, heer en meester in werd. En dan krijgen we het Zeeland zoals we het nu kennen. Ik dacht al, waarom beginnen we in Brabant? Maar nu snap ik het. We hebben toch een drone bij ons? Ja, dat klopt inderdaad. Hey, echt? Die moet je veel gaan gebruiken. Vanuit de lucht kun je het echt vaak zoveel mooier zien. Mooi, mooi. Ja. Mooi, hè? Zeker. Eigenlijk moet ik jullie wel een geheimtje verklappen. Moet je aan niemand verder vertellen. Maar wist je dat dit eigenlijk helemaal geen delta is? De Schelde loopt richting de Noordzee. Maar eigenlijk is het de Noordzee die met eb en vloed de Schelders gevormd heeft. Die is het land ingekomen. En is dus dominant boven het water van de Schelde wat richting de Noordzee stroomt. En in dat geval spreek je niet over een delta, maar over een estuarium. Waar eb en vloed en de zee dominant is boven de rivier. Dus eigenlijk is het gewoon dwars door het estuarium. Ja, eigenlijk wel, maar ja, het bekt niet zo lekker, hè? Nu zijn we in Zeeland. Hey, let's go. Hey. Het Zwin. We zaten eerst aan de oostkant van de provincie. Nu zitten we opeens in het westelijke puntje. Maar ja, dit is wel een hele bijzondere plek. Want ja, dit plekje laat eigenlijk zien hoe Zeeland is ontstaan in de afgelopen duizenden jaren. Zo rond de Romeinse tijd ontstonden er allemaal gaten in die duinen, waardoor het water naar binnen kwam en die begonnen enorme kreken naar het achterland begonnen ze te vormen. En zo werd Zeeland eigenlijk een eilandenrijk, wat je nog steeds ziet en wat jullie ook echt zullen gaan beleven. Maar dit is echt het Zeeland zoals het is ontstaan. Dat kun je hier gewoon zien. 2 keer daags, eb en vloed, erin en eruit. Ja, dat is een mooi gezicht. Ja, dat is dus echt het Zeeland zoals het er vroeger uitzag. Met al die slikken en schorren en die geultjes die daar doorheen liepen. Totdat de mens dijken ging bouwen. Want anders had deze geul nog veel verder het land ingelopen. Wat dus eigenlijk in de middeleeuwen gewoon ook het geval was. Want Brugge, dat een stuk verderop ligt, lag vroeger aan deze kreek. Echt? Ja. Bizar gebied eigenlijk zo, hè? Vooral uit de lucht. Ja, zo is Zeeland ontstaan. Ja. Er is nog iets leuks aan dit gebied. Verderop in de zee heb je lagen, die zijn miljoenen jaren oud. En toen zwommen hier enorme grote haaien rond. En haaien verliezen heel veel tanden. En die worden door de zee meegenomen bij vloed. Spoelen hier aan. Ja, dan kun je lekker haaientanden zoeken. Goed kijken, ze zijn zwart. Ik heb hier wel wat anders leuks. Dit is de zogenaamde zwinkokkel. En je ziet allemaal van die kleine gaatjes erin. Het heeft de boorspons heeft dat gedaan. Dat is een beest die boort allemaal kleine gaatjes, probeert daarin te boren. Die zijn ook echt, nou misschien wel 50 miljoen jaar oud deze al. Dat zijn hele oude dingen, fossielen. Dit is dan voor mij.
Dankjewel. Nou, mag worden, liggen hier zo. Maar Walter, we hebben het nou echt de hele tijd gehad over het ontstaan van die Scheldedelta. Maar wat is dat geopark nou precies? Nou, kan ik jullie uitleggen. Ik heb een kaart bij me. Nou, je ziet hier UNESCO staan. UNESCO is een organisatie, onderdeel van de Verenigde Naties. Maar ze hebben een aantal keurmerken en dit is het Global Geopark keurmerk. Dat gaat over geologie, landschap, de natuur, maar ook de cultuurhistorie. Wat heeft de mens in dit gebied gedaan? En nu heeft de wereld eigenlijk tegen Zeeland en dit Scheldedelta gebied gezegd: hey, jullie zijn echt wel een heel bijzonder, uniek gebied. Daar mogen we er heel trots op zijn. Daar mag je heel trots op zijn. We stonden vanochtend hier, op de Brabantse Wal, keken we eigenlijk dat laaggelegen gebied in. Nu staan we hier en kijken we eigenlijk waar de zee het gebied in is gekomen. En daartussenin ligt dus dat hele geopark Scheldedelta gebied. Je kunt in het Scheldedelta gebied natuurlijk allerlei musea bezoeken of mooie fietsroutes of wandelroutes, maar dit is ook een heel markant punt, de Plompe Toren. Een iconisch punt, erg bekend in Zeeland en het staat hier echt plomp verloren op de grens van Schouwen-Duiveland aan de Oosterschelde. We waren in het Zwin zo straks. Daar zie je hoe het water van de zee door de duinen naar binnen kwam en een schorre- en slikkengebied in het achterland ging vormen. Nou, in de middeleeuwen ging men die schorren en slikken indijken, zodat je er kon wonen. En er werden dorpen gebouwd. En zo ook hier, want hier lag het dorp Koudekerken. Waar precies? Ja, hier rond dit gebouw, want dit is de oude kerktoren. Voor de rest is het dorp verdronken. En waarom verdronk ze in het dorp dan? Omdat de mensen in de omgeving van het dorp gingen veen afgraven. Dus dat veen onder de kleilaag, die kwam nog uit de tijd van voor de Romeinen, was het hier een enorm moeras. En dat ontdekten ze dat er een hele waardevolle veenlaag, die vol met zout zat, die zat onder die kleilaag. Dus ze gingen de kleilaag opzij zetten, ze gingen het veen afgraven en verkopen aan de grote steden waar de zout uit werd gemaakt. Het zout was in die tijd goud waard. Dus overal rond dorpen werden enorme putten in de grond gegraven waar het veen uit werd gehaald. En dan kun je je voorstellen dat de grond zo verder naar beneden zakte, dat die ongeveer 1,5 meter lager kwam te liggen. Ja, en begaf een dijkentan, dan stroomde dat hele laaggelegen gebied onder. Bleef soms het dorp als een soort eilandje nog achter, want daar groef men natuurlijk niet. Ja. Maar het dorp was dan gewoon niet meer bewoonbaar en werd verlaten en dan afgebroken. Eigenlijk dus verdronken. Het omliggende land stond helemaal onder water. En zo hebben we 250 van dit soort dorpen in het Scheldedelta gebied. Zo. Ja. Nou, hier zie je dus eigenlijk waar het verdronken dorp Koudekerken lag. En daar kijken we dan naar die enorme Oosterschelde. Nou, vanochtend stonden we op de Brabantse Wal met een prachtig uitzicht over de Scheldedelta. En nu hier, aan het eind van de dag, staan we weer op zo'n mooi uitzichtspunt. En wat je dan ziet, is dat zee en rivier hebben samen dit gebied gevormd. En de mens is daar handig gebruik van gaan maken. Waardoor er een rijke cultuurhistorie is ontstaan, een mooi landschap is ontstaan met natuurwaardes. De mens er economisch profijt van heeft genomen. Een rijke keuken die je kunt proeven en beleven. Nou, dat gaan jullie ook ongetwijfeld doen. Dus ik zou zeggen, geniet enorm van deze hike door de Scheldedelta. Wij hebben er heel veel zin in. Ja, zeker. Dus dankjewel voor alles vandaag. Mooi zo. Ja, het was een leuke dag. Ja, en ik ben ook eigenlijk heel erg benieuwd wat die Scheldedelta ons nog meer te bieden heeft de komende week. Succes hè, met de komende hike. Nou, Dankjewel.